Rogier Meijer, na de 3-2 overwinning tegen Jong AZ. Gefeliciteerd met deze overwinning. Ja, dank je. Jullie ook. Ik denk dat je aan toe was, of niet? Ja, niet alleen ik, maar de ploeg ook. En dat zag je ook wel bij de ontlading, bij de 3-2 die we maken in de laatste minuten. Ik denk dat we er hard voor gewerkt hebben. Ik denk dat we er echt een wedstrijd van gemaakt hebben. Waarin we denk ik in de eerste helft eigenlijk verzuimen om 1-0 voor te komen. Twee kansen en een afgekeurde goal. Ja, dan krijg je net voor rust de 1-0 tegen. Ja, dat is wel mentaal tikkie, maar ik heb wel de tweede helft een team gezien wat is blijven strijden en werken met elkaar. Ja, en uiteindelijk heb je denk ik ook voldoende gecreëerd om uiteindelijk de wedstrijd te winnen. Andere kant hebben we ook wat weggegeven omdat je risico neemt, maar dan dwing je ook wat af. Bart Verhooy, de man of the match na de 3-2 overwinning tegen Jong AZ. Blijf opgelucht, wat is het belangrijkste gevoel bij je? Ik denk eerst opgelucht en daarna wel heel veel blijdschap. Ja, want moeilijke weken gehad de afgelopen weken, weinig punten gepakt, slechte resultaten. Het voetbal was ook niet heel erg gelukkig. En dan sta je met 2-0 achter, en dan? Ja, het voetbal was dit keer niet slecht. En dan is het wel gek dat je 2-0 achter staat, ondanks dat de intensiteit goed is, het drukzet is goed. Alleen, nou ja, pech, een beetje 2-0 achter. Ja, dan laat het toch wel iets zien van het team dat we toch de wedstrijd nog kunnen omdraaien. Zat er wat meer druk op dit duel door de resultaten van de afgelopen weken, voor jouw gevoel? Ik denk als het druk zat, hebben we onszelf wel opgelegd. Omdat we vonden dat we zeker Excelsior uit de wedstrijd hebben weggegeven op een manier die niet bij ons past. Dus daar hebben we deze week over gesproken. En ja, ik heb wel vanaf minuut 1 een team gezien wat zich wil revancheren daarvoor. Of het druk van buitenaf, ja, dat weet ik niet. Daar heb ik me niet mee bemoeid, moet ik eerlijk zeggen. Maar we hebben wel met elkaar afgesproken, ja, dit is niet wat we willen. En ja, we moeten op een andere manier op het veld staan. Dan kunnen we het omdraaien. En die druk hebben we onszelf opgelegd. En ja, dan is het mooi om te zien dat het je uiteindelijk beloond wordt. Ja, er kwam zeker naar de 2-0 wel gif in de ploeg. Echte duels aangaan, ook echt wat meer pit dan ik misschien de afgelopen week gezien heb. Ja, klopt. Ik denk ook dat we dat opgezocht hebben, omdat we moesten in de duels komen. Ik vond het de eerste helft ook al. Ja, alleen, dan gebeurt er nog een 1-0 en een 2-0. En ja, dan ontstaat er ook iets van, ja, we moeten alles loslaten. Nou, dan valt die goal op het goede moment natuurlijk, hè, die goal van Rangelo. Ja, en dan voel je ook iets in de ploeg ontstaan van, we komen terug. En ik vond ook wat jij zegt, klopt helemaal. Ik vond ons ook agressiever in de duels. Ik vond ons het randje opzoeken. Ja, en dat hebben we ook nodig. Ja. Je speelde los van de assist, je speelde ook gewoon echt een prima wedstrijd vandaag. Zonder assist had je voor mij ook de man of the match geweest. Hoe voel je jezelf de laatste week? Het is een zwaar seizoen. Ja, zeker een zwaar seizoen. En als het team wat minder presteert, ja, is het toch altijd een minder lekker gevoel. Maar als je dan zo'n wedstrijd kan herstellen, en ik ook van 0-2 achterstand, ja, dat is fantastisch. En nu gewoon doortrekken. Ja, en je had goede backs vandaag. Echt mooie voorzetten vanaf de zijkanten, vanaf links en van rechts. Komen goede goals uit, dat lijkt me fijn om te zien. Ja, zeker. En dat is ook iets wat we vooraf benoemd hebben. En nog in de rust nog een keer. Ik vond de eerste helft een aantal keer aan de linkerkant. Dan kappen we terug. Ja, die ballen moeten gewoon voor. We hebben mensen die daar zijn. Hè. Yanga, Vet, die is er altijd. Tafsan en tweede helft Beekman. Ja, dan moeten we ook iets meer op zoek gaan naar het geluk. En soms zijn we, ja, willen we zo de aanval helemaal uitspelen. Terwijl, ja, je ziet het, heel simpel kan het ook. Was het ook een beetje de afspraak om wat opportunistisch te spelen? Jongens, pompt die ballen maar af en toe de 16 in op zoek naar de spitsen? Ja, je hebt Yanga, je hebt dan Beekman daar rondlopen. En je weet, het is toch een jong ploeg. En ja, of ze altijd het duel van Yanga winnen, dat kunnen we zeker niet. Dat is zeker niet altijd het geval. Dus ja, dan is het een beetje opportunistisch en hopen dat die bal goed valt. En dan is het lekker dat die eigenlijk 3 keer gewoon goed valt. Zet je toch een beetje te knijpen? Zo van, jongen, het zal er niet gebeuren dat we de play-offs gaan missen? Maar ik heb de afgelopen week wel even aan gedacht. Ja. En dan zie je ook nog Roda MVV. Dan staat MVV 2-0 voor. Dan denk ik, oh, lekker. Maar ja, dan wordt het toch weer een overwinning voor Roda. Ga je toch denken van, het zal toch niet. Maar fijn dat we gewoon deze belangrijke punten hebben gepakt. Ja, volgende week de volgende jongploeg, Jong Ajax. Ga je daar met een iets ander gevoel naartoe dan de afgelopen weken, waarin je misschien nog wat meer chagrijn in het lichaam hebt nog? Nou ja, ik ben natuurlijk blijer na een overwinning dan na een nederlaag. Maar ik ben ook niet zo dat ik naar morgen de Polonaise loop. Ik vind ook dat je er morgen van mag genieten. En zondag gaan we weer trainen en dan gaan we ons richten op Jong Ajax. Maar iedereen weet dat een overwinning het beste is voor het vertrouwen. En dat is vandaag.